deze goed gevulde hoenderstal. En voor mij de allerlaatste keer Venlo's Klatergold. Of welkom te mogen heten bij Venlo's Klatergold 2014. En natuurlijk zit je hier gekomen om een nieuwe prijsman van Joekes toekomst te zien uitkomen. Adjudant nummer 1 is een jong die heel keer met zijn vrienden te chillen. Hij zit nog op de middelbare school. Dames en heren, adjudant nummer 1, Remy! Adjudant nummer 2 is een meisje hoe tegelen. Een meisje dat in volleyballen, een meisje dat ook nog verbonden is met de boerengod. Dames en heren, lief jongens en jongens, adjudant nummer 2, Joël! Onze hoerigheid. Algoed Venlo. Barcelona Spierer. Heel erg betrokken bij Joekes toekomst en het Alpeishoes. Het zit er op het HBO. Dames en heren, op de hoering van 2014, prinses Loes het Eerste!